We hadden de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap uitgenodigd om vandaag te komen spreken op de autopresentatie. Helaas is er een kamer er wat tussen gekomen en daarom gaan wij vandaag bij haar langs. We zijn aangekomen bij de kamer van Ingrid van Engelshoven. Hi. Hi. Goedemiddag. Wat vindt u zo mooi aan ons project? De NUNA en jullie nu de 11e, maar het is wel een beetje een begrip in Nederland geworden en iets waar je bij wil zijn. Maar ik vind het ook, er zit zoveel in van wat wij hier in beleid doen. Innovatie, duurzaamheid. Hè, we zijn op dit moment natuurlijk als kabinet ook heel erg bezig met klimaatdoelstellingen. Ja, en jullie doen het gewoon. Dat is het mooie eraan. Jaar geleden kon ik als eerste Nederlandse astronaut in de ruimte naar de aarde kijken. En dat perspectief was een schok. Duurzaamheid was echt na de ruimtereis werd een soort missie. Je zit met die duurzame wereld die eraan moet komen. Je vraagt je constant weer af van, ja, krijgen we dat überhaupt wel voor elkaar? Nou jongens, dan denk ik altijd van tegen al die politici en al die zogenaamd belangrijke heren die met grijze pakken overal heen reizen om vergaderingen te houden. Ga eens even naar die jongelui kijken en geef die jongelui een kans, want dan zie je dat het echt goed komt. En zeker NUNA, door het gebruik van PV-technologie, dus zonneceltechnologie, kan een enorme bijdrage maken dat we dan de ontwikkeling van deze technologie voor applicatie in bijvoorbeeld gebouwde omgeving kunnen versnellen. Heeft gedaan, we hebben gewonnen! Ongelooflijk! Van de accu die lijken niet helemaal te kloppen. Dus ja, we maakten ons daar zorgen om en zijn daarom gestopt. Ja, we zijn nu aan het checken hoe vol we de accu nog willen bijladen voordat we weer verder rijden. En we verwachten om over 10 minuten in ieder geval weer verder te gaan. Dit gaat werken, maar het is niet nice. Het gaat wel. Wat verwachten jullie? Nee, dat gaat niet.
Dit is eigenlijk wat je op je dak ziet. Dit is de voorkant van een zonnecel. En hier kijken we eigenlijk naar de achterkant, omdat wij de achterkant gebruiken wij om alles elektrisch te verbinden. Maar wij voor op onze auto moeten gewoon een heel plat, lichtgewicht, flexibel paneel hebben. Dus we houden echt alleen maar het laagje over dat wat doet. Dat maken we hier eigenlijk. Dus die gewichtjes gaan er ook allemaal af. Lekker bakje. Een mens heeft ontbijt nodig, ja, anders gaat hij niet weg. Dus gewoon efficiënt gebruik maken van de tijd. Je leert ook in de studie ontzettend veel met je hoofd denken. Je leert uitrekenen, ook bij aerodynamica. Allemaal op de computer bezig, allemaal aan het denken. Maar Zwolle is dan het in de praktijk brengen. Al het praktische, al hetgeen dat je hebt uitgedacht, kan brengen tot stand. Je bent ook aan het leren hoe dat je boormachines, freesmachines gebruikt, hoe dat je carbon moet lamineren. Hoe dat die superlichtgewicht structuren allemaal in elkaar zitten. En wat we hier dus gewoon doen is lamineren. En dat is gewoon al die koolstoflaagjes, al die carbonvezels, zeg maar, dat op elkaar lamineren met hars. Dus je kan het een beetje vergelijken met papier-maché, maar dan in plaats van met kranten en lijm doe je het een fancy variant met koolstofvezel en hars. De 17 studenten van het NUNA 11-team van 2021 zijn door heel Nederland bezig met de ontwikkeling van de nieuwe zonneauto, die in oktober deel zal nemen aan de Solar Challenge Race in Marokko. Wie zijn deze jonge mensen die een jaar van hun studietijd opofferen om deze auto te kunnen bouwen? Hoe verhouden hun inspanningen zich tot het roemruchte NUNA-verleden? Wat zijn hun grootste uitdagingen daarbij? En hoe zit het met de relevantie van hun werk voor de toekomst van onze planeet? Ja, ik weet niet of het alleen zonne-energie is, dat het toekomst is. Maar ik denk, het heeft zeker wel toekomst. We hebben gewoon energie die we gewoon uit het licht kunnen halen, wat toch al hier op aarde belandt. En het wordt steeds goedkoper ook. Steeds goedkoper materialen, waar wij nu ook gebruik van maken. Dat is, dat is silicium eigenlijk gewoon zand. Dus het is... heeft zeker toekomst. De integratie van die zonnepanelen op bijvoorbeeld op auto's of op vliegtuigen, dat begint gewoon in de aankomende jaren echt mogelijk te worden. Ja. Waar eerst natuurlijk heel veel focus lag op hele lage kosten. De zonnepanelen die op je dak liggen, die zijn best wel betaalbaar. Komt er nu ook echt wel een kentering in dat het ook op allemaal andere producten wordt toegepast. En dat vereist weer nu andere expertise. Het Nederlandse bedrijf Atlas Technologies werkt al sinds 2016 aan de Lightyear One. Een elektrische auto die de eerste massa-geproduceerde personenauto ter wereld moet worden die geheel op zonne-energie rijdt. Er zitten ook veel oud-teamleden bij van andere zonteams, ook van ons eigen team. Er zitten er teamleden bij. Dus daar hebben we ook veel contact mee van, hey jongens, hebben jullie nog advies voor ons over dit of dat? Maar dat is eigenlijk ook heel erg uit dat zonnerace gekomen vanuit Eindhoven inderdaad ook Delft. So the Lightyear One is a long-range solar car. So it has a lot of range on the battery, but at the same time it recharges itself through the solar panel. So you won't have to find the charging points for months. Bij het Friese start-up bedrijf Mito Solar werkt Carolien aan haar zonnepaneel voor NUNA 11. Vandaag is een aantal lagen zonnecellen gelamineerd en fysiek goed bevonden. Nu wordt in de donkere kamer hun elektronische werking getest. Super. Het is gelukt. Het is een hartstikke mooi paneeltje geworden. Zoals je ook kan zien, er zitten niet hele rare verstoringen of verkleuringen of gekke luchtbubbels in. En elektrisch gezien, dat hebben we dus net getest in de donkere kamer, ziet er ook heel goed uit. Dus daar ben ik echt ontzettend blij mee. Want ja, iets kan er nog zo mooi uitzien en als je dan elektrisch test kan je alsnog allemaal gewoon cracks, dus letterlijk breuken in je cellen zien. Maar dat zit er allemaal niet in, dus daar ben ik heel blij mee. Ja. Wanneer hoorde je voor het eerst over de NUNA eigenlijk? Dat moet in 1999 geweest zijn. Want toen zei Wubbel van, er komen vanavond een aantal studenten langs en die hebben iets met een of andere auto in Australië. En die vragen me of ik mee wil als ambassadeur of als teamleider. Dus die kwamen thuis en die zeiden van,
we willen graag een auto bouwen op zonne-energie en we willen graag dat jij dan onze teamleider wordt. Want Wubbel was net bij de TU Delft gekomen en als voormalig astronaut dachten ze natuurlijk, nou, die genereert wel wat belangstelling en wat aandacht. Dus dat is wel goed als we hem vragen om ons te begeleiden. Ja, ja ik doe mee, maar het is 1 voorwaarde. Oh shit, ja, wat dan? Ja, we gaan winnen. Oké, nou, jij zegt het. En toen ging de molen natuurlijk hard draaien. Want het was natuurlijk even een belletje. Zeg, Jeffrey, heb jij nog wat panelen van die Hubble liggen? Ik zeg, nee, doe nou niet de Hubble-telescoop, want die heeft maar 22%. Hubble was iemand die had een hekel aan zogenaamde ja-maar-mensen. Ja, maar. Ja. Hubble dacht in oplossingen, dacht nooit in problemen. Dus als je iets wil, dan zoek je naar oplossingen. En voor een van de dingen die je nodig hebt als je wil winnen, is dat je goed nadenkt van wat heb ik allemaal nodig om. En we gingen naar de gallium-arseniedepanelen. Nou, en toen ging het hele balletje rollen van, oké, de techniek gaat nu grootser. Nou, toen heeft Nuon ook op een gegeven moment aangehaakt en die heeft gezegd van, oké, als je die technologie hebt, die mensen aan boord, wap, wij stoppen er, dat was toen iets van 9 ton in guldens in. Toen kwam het plaatje langzaam rond. Het team, de financiën, het boegbeeld, de technologie. En toen was het een jaar lang heel hard werken. Heel veel nachten overgeslagen. En zo is de Nuna geboren. Wat we getest hebben is dus de voorophanging en het stuursysteem. En het stuursysteem hadden we eigenlijk nog nooit getest in de configuratie zoals we hem uiteindelijk in Nuna willen inbouwen. Nuna Mission Control, je mag een remtest doen wanneer jij er klaar wel al in een soortgelijke manier, maar niet echt met de onderdelen die zo in Nuna gaan. En dat hebben we dus gedaan. Nee, laat het. Dankjewel. En daarnaast hebben we dus de voorophanging, een groot deel van de voorophanging voor het eerst getest. Om daarmee rondjes te kunnen rijden, zodat we kunnen valideren dat als we het zo meteen in Nuna zetten, dat het dan niet, dat onze carbon fiber body, waar we er maar 1 van hebben, dat die er niet gelijk aan onderdoor gaat. Ja. En dat was eigenlijk een super groot succes. Hoi, kom binnen. Ivo, hi. Dit is een beetje de eetkamer. Dus hebben we een mooie tafel staan om samen te eten. En dan de kamers van mijn huisgenoten en dit is mijn kamer. Dus, sorry dat de was er nog staat. Meestal in het weekend gewoon lekker de was draaien en het was nu nog niet helemaal droog. Dus die staat er nog lekker. Maar... Ivo Jansen, Aerodynamics Department Nuna. Bachelor lucht- en ruimtevaarttechniek. Hobby's, zweefvliegen en sinds kort ook gitaar spelen. Maar als je dan hogere tonen wilt hebben, dan kun je hem erover schuiven en dan aanspannen. En dan klinkt hij heel stoker. Oh, geweldig. Dus, eigenlijk altijd wel een passie voor vliegtuigen gehad. Hangt hier ook een zweefvliegtuig aan mijn muur. Ja. Heb ik zelf een paar jaar gedaan en toen merkte ik toch wel dat ik het echt gewoon heel gaaf vond. Nou, ik heb nu ook gewoon altijd een heel gaaf project gevonden. Heel goed gedaan. Ik zag het vroeger altijd op televisie voorbij komen. En uiteindelijk dan had ik zoiets van, het is gewoon heel gaaf om te doen. En aerodynamica is gewoon in dat opzicht ook best wel breed. In eerste zin denk je misschien aan vliegtuigen, maar het is ook heel toepasbaar op Nuna's. En in dat opzicht lijkt Nuna toch in meer opzichten op een vliegtuig dan je misschien eerst zou denken. En dit is dus een aerodynamische wieldop. En die gebruiken we dus om de lucht langs de wielen wat mooier te begeleiden. En die hebben we vorige week ook getest op Barry en dat werkte echt al heel goed. Dus vandaar dat we ook echt grote kans zien dat we dit willen gaan gebruiken in de race. Het wiel, als we aan het rijden zijn, dat is natuurlijk heel hard aan het draaien. En door die draaiing trekt het de lucht met zich mee. Die lucht die gaat dan dus ook langs de andere onderdelen die dan in de auto zitten. En die zal dan wrijving veroorzaken. En wij hebben dus uitgerekend precies op hoeveel millimeter dat die dingen van elkaar zouden moeten zitten om zo min mogelijk wrijving te hebben. En hoe dichter we daarbij zetten, hoe minder luchtweerstand de auto dus uiteindelijk zal hebben.
De binnenkant van Ivo's wiel is net als de rest van de body van Nuna van carbon fiber gemaakt en vervaardigd door het deel van het Nuna-team dat daarvoor een aantal maanden op het Science Park in Zwolle zit. Ik heb gesolliciteerd op marketing, dus eigenlijk doe ik vooral alle contact met bedrijven. Dat vond ik heel erg leuk. Normaal dat er iedere Nuna 1 iemand naar productie gaat van marketing. En dat ben ik geworden. En ik vind het heel leuk dat ik ook zeg maar, naast dat alle businesskant zeg maar, en het contact met bedrijven, dat je ook wel fysiek iets bijdraagt aan Nuna. We hebben een hele waslijst aan afmetingen gekregen en die zijn we nu in stukjes aan het knippen. En dan gaan we straks dus in een bal doen we er dan wax op, hars. En dan wordt het heel hard en sterk. Ik heb zelf ook gewoon aan de TU Delft gestudeerd. Ik heb zelf scheikunde gestudeerd. Okay. Maar hier hebben we niet, zeg maar het denkwerk is, zeg maar, dat hebben Stijn en Georg voor dit, zeg maar, voor de carbon face of body, hebben ze alles al uitgewerkt. En dit is gewoon puur eigenlijk uitvoeren wat al bedacht is. Dus daar gewoon heel veel handen nodig en daar werken we eigenlijk de hele dag aan. Dit is het bleeder, dus een soort dekentje die eigenlijk alle overtollige hars die hierin zit eruit trekt. We kunnen het ook zo laten uitharden, alleen dan wordt het gewoon heel zwaar. Dus we willen gewoon dat alle overtollige hars eruit gaat. Dat wordt dan hier ingetrokken en dat wordt gedaan door een vacuüm. Dus hier overheen komt nog een heel vacuümzak met een slang eraan, zodat straks al die hars eruit wordt getrokken. Dus dat wordt nu een heel kunstwerk. Ja, monnikenwerk ook dat zo zie je. Ja, het is wel handwerk. Ja, wauw. Dus je moet er wat voor over hebben, zo'n auto maken. Ik ben een structural engineer samen met Georg. En wij zijn dus verantwoordelijk voor het ontwerp van de body. De buitenvorm die wordt dus door aerodynamica bepaald en wij maken het chassis aan de binnenkant. Ja. Dus we zorgen dat die eigenlijk sterk genoeg is om alle krachten aan te kunnen. Dus de belangrijkste krachten zijn natuurlijk van de wielen. Als hij rijdt, de bocht door over een hobbel, dat moet hij allemaal aankunnen. Maar ook voor een crash of een impact zorgen we dat de coureur veilig zit. En dat proberen we uiteraard allemaal zo licht mogelijk te maken en zo klein mogelijk, zodat onze collega's van aerodynamica die willen alles zo klein mogelijk maken. Want als iets kleiner is, heeft het gewoon minder luchtweerstand. En dan proberen wij in die ruimte het ook nog sterk genoeg te krijgen. Specifieke carbon fiber kenners hebben veel van alumni en gewoon zelf uitgezocht op internet of met professoren gesproken. En hier komt dus straks het zonnepaneel van Caroline op. Maar zelfs in Zwolle, waar soms zeer lange dagen worden gemaakt, kan de boog niet altijd gespannen zijn. In Zwolle maakten wij inderdaad elke week een soort vlog. We waren daar met een deel van het team en een deel van het team bleef ook in Delft. En daar maakten we eigenlijk elke week een soort vlog van wat er allemaal die week in Zwolle was gebeurd. Ja, hier zie je een klein stukje Delftse engineering. Ik verzamelde altijd al het beeldmateriaal en ik editte dat. En daar is een beetje de grap ontstaan dat ik een influencer ben of een vlogger. Dames en heren, we hebben hier het eerste stukje ROACell dat uit de frees is gekomen en we gaan testen hoe goed het erin past. Maar die ambitie ligt er niet echt. We zijn in het PV-lab, heet dat, het zonnepanelenlab van de TU Delft. Ja. Hier heb ik ook veel onderzoeken gedaan. En hier hebben ze allerlei apparatuur om je zonnepanelen mee te meten. Dus er zijn heel veel verschillende zonnecellen gemaakt over de hele wereld. En als jij de ambitie hebt om de beste te zijn en de Formule 1 competitie te winnen,
moet je voor je auto de beste componenten gebruiken. Ja, en dat geldt ook voor de zonnecellen. Dus wat we hier doen, de studenten komen met verschillende typen zonnecellen en hier meten we de prestatie van zonnecellen. En dan kunnen ze kiezen welke zonnecellen de juiste zijn voor hun auto. The system that you see here, we can use it for testing modules up to 1.5 times 2 square meters of photovoltaic module to be tested. You start with solar cells, and everything with the solar cells I tested here. So I tested the performance of solar cells, and then I scaled up. I tested the lamination process, and then I had to do the lamination in Leeuwarden for the big module. Then I tested that module again here. So every step in making a solar panel, I also tested and verified here. Van de 3 vrouwen in het Nuna 11-team is Carolien de enige die voor een technisch department koos. Wat is haar achtergrond? Ik heb technische natuurkunde gestudeerd. En aan het eind van mijn 3e jaar dacht ik van ja, wat wil ik gaan doen? Ik wil volgend jaar eigenlijk iets anders doen dan studeren. En ik wil eigenlijk mijn kennis meer in de praktijk brengen. Dus echt iets gaan maken. En toen ben ik eigenlijk op dit team terechtgekomen omdat het echt een soort... Ja, ze hebben heel erg een topsportmentaliteit. Als in we gaan met z'n allen vol voor de wind. Ja, heel hecht team is het ook. Dus toen dacht ik van ja, dat lijkt me zo gaaf als ik daarbij kan komen. Dus toen heb ik gesolliciteerd. For the case of Nuna, it was quite sensitive, so the test that we did was a bit more delicate, I would say. We tried to test the module up to higher temperatures, and we recorded the performance of the module at various temperatures. And then we looked at the IV curve to see how the module performed at different, let's say, temperatures. Waarom is het belangrijk? Omdat het rendement is bepaald bij standaard testcondities en dan hoort een temperatuur van 25 graden Celsius bij. Maar als de auto rijdt in Australië of straks in Marokko, is daar 40 en de zonnecel misschien weg bij 60, 70 graden Celsius. Dus wij willen weten ook bij deze temperaturen hoe de zonnecel presteert. De Solar Challenge 2021 zou aanvankelijk in Australië plaatsvinden. Maar begin 2021 was het land vanwege COVID nog steeds op slot. De ontwikkeling van de nieuwe Nuna was toen al in een vergevorderd stadium. Ja, ik zou even met de deur in huis vallen. Tim en ik hebben gisteravond met de organisatie gemeet. En hij zei ja, de organisatie heeft toen besloten van hey, de British World Solar Challenge gaat niet door in 2021. Dus ja, is pijnlijk voor ons. En ja, ik denk ook belangrijk om te realiseren dat ja, iedereen gaat het anders verwerken. Respecteer dat van elkaar en ja, geef elkaar ook daar de ruimte voor. Ik denk vandaag niet verstandig om Nuna dingen te gaan doen, tenzij je het graag wilt. Maar ja, neem even de tijd en dan komen we morgen denk ik weer bij elkaar in de loop van de dag. Zicht op een alternatieve race was er nog niet. Het betekende rouwen en afleiding zoeken. Nuna 11 had zo graag revanche genomen voor de vorige, rampzalig verlopen race in Australië. We weten niet precies waar het door is gekomen. Zeg maar het eerste wat er gezien werd was rook. En dat is waarschijnlijk uit de accu gekomen. Wel een zware verantwoordelijkheid voel je dus, neem ik aan daar. Ja, klopt. En helemaal aan het begin van het jaar, toen ik zeg maar dus ook de taak opnam om de accu te ontwerpen, was dat inderdaad constant in mijn hoofd. Oké, dit ding kan daadwerkelijk in de fik vliegen. Welkom bij de vlog allemaal van deze week. Ik ben de vlogverantwoordelijke. En wat doen jullie hier op maandag dan? Ja. Nou, wij zijn dus bezig met de accu. We hebben echt hard doorgewerkt. Vannacht, ja. Mei 2021. Team Nuna 11 is weer vol goede moed aan de slag nu bekend is dat er een vervangende race in Marokko komt. Dit is een thermistor, thermal resistor. Ja. 2 uiteindes komen eraan. En dit meet dus de temperatuur. En dit komt dan zo in de batterij terecht. Ja. Een beetje proppen. En dit moet ik dan erin zien te plakken. We zijn nu aan het kijken. Wat zit hier dan? Hoe lang al deze draden worden. Ja, dit zijn meetdraden. Ja. Dus hiermee meet de BMS, de Battery Management System. Ja. Wat de spanning is van
ieder blokje hier zo. Ieder blokje van 4x2. Ja. En zo houdt hij dus bij of de batterij een beetje goed in leven is. Ja, ziek. Een accu, zoals wij die maken, is eigenlijk gewoon een kist met allemaal accucellen erin. Voor Marokko zal een hijskraantje worden gebouwd waarmee de loodzware accu in Nuna kan worden geplaatst. Hey, rustig aan. Oké, hier zie ik het op. Rustig aan. Goed. Gisteren hadden we ook met... Een accucel is eigenlijk praktisch een klein batterijtje. En daar wordt de echte energie in opgeslagen. En dat is ook waar al het gewicht van het ding vandaan komt. En eigenlijk maak je daarvan een groot pakket. Dat je echt zo'n groot blok hebt aan accucellen. Maar die moet je allemaal aan elkaar zien te maken. Die moet je allemaal zien te integreren in de auto. En je moet het elektrisch gezien ook goed verbinden om zo weinig mogelijk weerstand te hebben. En hoe je dat dan dus zeg maar fysiek ook echt doet. Dat is denk ik wel de uitdaging. Maar van nature zitten er dus in lithium-ioncellen en überhaupt in accucellen heel veel energie omgeslagen. Dat is ook de reden dat we ze gebruiken. Dat er voor het gewicht of voor het volume heel veel energie in kan. Maar ja, dat brengt ook wel gevaren met zich mee. Want als die energie plotseling vrijkomt terwijl je het niet wil, dan kun je dus of een explosie krijgen of vaak vuur. Dit is Tanja, een van de 3 leden van het Partnership and PR Department van Nuna 11. En dit is Tanja ook, in een door haarzelf gemonteerd filmpje over Girls with Pearls. Een fotoproject van haar moeder, fotografe Caroline Sikkink. Het is ook wel een typeje, een beetje een Pippi Langkous-achtige instelling. Zo van, ik heb het nog nooit gedaan, dus ik kan het. Ik wilde gewoon echt even wat anders. Waar ik dan misschien ook nog dan een stukje creativiteit dus nog weer extra kwijt kon met foto's en video's. En Partnership PR, dat houdt dan van alles in wat gewoon niet technisch is. Dat je de evenementen organiseert. Dat had ik dan nog nooit gedaan. Dat was dan nieuw voor mij. Welkom bij de vlog. Maar ik kon dan ook weer verder met toch weer meer mijn kennis van beeld, van foto en videografie erin verwerken. Nu komt de grote trick. Ik ga nu mijn camera switchen naar GoPro. Ja, ze is dus ook heel erg technisch. Maar ja, dat jij werktuigbouwkunde ging studeren, nou dat weet ik nog wel. Ik zeg elke keer van, weet het zeker? En wil je niet liever dan industrieel vormgeving doen of zo? Want ik denk, nou dan heb je de techniek en de creativiteit bij elkaar. En op een gegeven moment was het echt zo van, mam. Van, nou weet ik wel wat jij leuk vindt. Oh. Maar, ja. Tanja's grootste uitdaging is de organisatie van de presentatie van Nuna 11 aan de pers. Maar voordat zover is, moet er nog wel het een en ander gebeuren. Tanja's teamcollega Steven weet daar alles van. Wat is precies zijn taak in het team? Ik ben verantwoordelijk voor de partnerships en de PR. Dus eigenlijk zorg ik ervoor dat Nuna in het nieuws komt. En ook dat het team de juiste spullen, genoeg geld heeft en de juiste kennis om zo'n zonneauto te bouwen. Over de kosten van het bouwen van Nuna wordt geheimzinnig gedaan. Maar waarschijnlijk is een schatting van €500.000 nog aan de lage kant. Zo'n 60 sponsors brengen dit bedrag bijeen. Ook tijdens het bouwen van Nuna wordt nog naar geldschieters gezocht. Wij hebben een kleine aankondiging te maken. Tanja komt namelijk net van de telefoon af. En hij mag het zelf vertellen trouwens. Maar we hebben de champagnefles alvast klaarstaan. Maar we hebben een nieuwe zilverpartner erbij. Het is niet alleen maar dat de sponsor iets geeft. We doen ook wel echt serieus wat terug. Wat doe je terug dan? Ja. Wij helpen de partners met publiciteit. Wij proberen de partners te inspireren door te laten zien hoe wij werken hier in het team. Het is toch best wel een unieke manier hoe wij met z'n allen, met z'n 17 in een korte tijd vanuit niets een auto bouwen. Maar nog die temper zit ook vast, dus je kan niet heel ver diep. En daar ook nog mee kunnen presteren. Ja. En veel bedrijven die kunnen er ook nog wel van leren. JP, wat zijn we aan het doen? Wij zijn Oxy aan het praten te krijgen. We proberen los te krijgen uit de remote controller, het stuurtje en al dat soort zooi. Maar uiteraard zijn er problemen.
Wie had ons verwacht? Niemand weet waarom. Michiel komt over 2 minuten langs, dus hopelijk gaat het dan beter. JP, wat gebeurt er allemaal? De optie wordt in elkaar gezet / gedebugged. Het is redelijk stressvol. Hij doet het niet. Hij doet het niet. En we weten niet waarom. Dat is zeg maar altijd een probleem met dingen als Oxy. Ze doen het niet. Je kijkt ernaar en je weet gewoon niet wat er aan de hand is. Even voorstellen, Oxy, de onboardcomputer van Nuna, die tijdens het rijden data doorstuurt aan Mission Control, aan de hand waarvan de strategie in de race zal worden bepaald. Het controletje staat klaar, maar de kan werkt niet. Man. Kijk, denk je dat je gewoon lekker gaat werken aan Oxy? Krijg je dit. Gewoon elke keer weer. Dit is het teringzooi. Man. Maar het goede nieuws is dat het wel werkt. Je kunt zo verbinden met Oxy. Is fucking lekker. Kijk hier zo. Motorcontroletje zit eraan. Hier zo. Oh, snijdt. Gaat hij draaien. Oh, dat is toch fucking mooi. En dat alles, kijk eens naar de tijd. Ruim voor de avondklok. Dat is toch fucking netjes. Ik had het niet verwacht. Ik ook niet. Ik vond elektronica altijd wel mooi. Dus ik wist eigenlijk wel altijd dat ik in Delft wilde gaan studeren. Dus dat was niet echt een hele rare stap of zo. Dat was eigenlijk altijd wel duidelijk. Was het voor jou ook duidelijk, Jan? Nou, niet helemaal, want daarvoor had je toch een lange periode dat je achtbanenontwerper wou worden. Sorry? Maar daarvoor moet je ook naar Delft. Dus, Hij wou achtbanenontwerper worden. Oh, oké. Dat was echt, 4 jaar lang zeker. Ja. Gewoon, dat was het. Ja. 100% zeker. Zijn we nog naar München gegaan. Omdat jij een gesprek had met de beste achtbaanontwerper van de wereld. Was je 12, geloof ik. Voor een door zijn vader ontworpen orkestlampje bedacht en maakte Jasper als tiener een dimmer met bijbehorend printplaatje. Ja. Groot succes, heel veel orkesten hebben ze al gekocht. In 3 minuten had hij een dimmer in elkaar geknutseld. En dit is dus het allereerste printplaatje wat hij in elkaar geknutseld heeft. Dat printplaatje zorgt ervoor dat je kan dimmen? Ja, dit is dus een dimcircuitje. En wat doen die printplaatjes voor de Nuna dan? Wat niet. Alle lichten, daar zit een printplaatje achter. Waar dus, er komt het signaal van de boordcomputer binnen. En die gaan dan zelf verzinnen wat ze moeten doen. Of de boordcomputer zelf zit ook op zo'n plaatje. Eigenlijk alles wat met elektronica te maken heeft, zit op zo'n plaatje. In zijn bedrijf in Den Haag maakt Nuna-pionier Tim de Lange elektromotoren voor elektrische auto's en boten. En broedt hij op een kleine revolutie voor de elektrische auto van de toekomst. Zijn dat elektromotoren? Ja, elektromotoren met aandrijvingen erbij. Dus het complete set, eigenlijk om in een auto af te hangen. 2 aandrijfassen eraan. En strikt gezien zou je ermee moeten kunnen rijden. Even heel simpel gezegd. Eigenlijk kijk je hier alweer naar een stukje geschiedenis. Van elektrisch rijden met gewoon normale personenauto's. En dit is een heel groot project geweest van ongeveer 600 minis. Dat heeft een leverancier van ons geconverteerd. En die leverancier is eigenlijk ook een soort kraamkamer geweest voor ook de Tesla. Dus dat is wel heel grappig. En wij zelf hebben hier ook onze eerste conversieauto's mee gedaan. Dus dat we benzineauto's hebben geconverteerd naar volledig elektrische aandrijving. Dus geen druppel benzine meer. Zit ik nu wel of niet tegenover de Nederlandse Elon Musk? Je zit echt tegenover de Nederlandse Tim de Lange. Ik denk qua kapitaal dat er een paar nulletjes verschil in zit. Ja. Nou vind ik dat eigenlijk niet belangrijk. Maar qua ideeën en de fonteinen van we moeten iets doen en liefst vandaag starten of eigenlijk hadden we het gisteren moeten doen. En laten we de wereld niet zozeer beter maken, maar goed houden. Dat is ook wel een hele klus natuurlijk. Ik denk wat dat betreft dat er gelijkenissen zijn. Dat is wat we al die jaren met de Nuna's hebben gedaan, luchtweerstand. Dus na alle conversies en uiteraard de Nuna heb ik gezegd van waarom kunnen we niet ervoor zorgen dat we minder batterijen nodig hebben in die auto. Dus het vraagstuk van maar de batterijen hebben niet genoeg capaciteit, wat men altijd zei bij elektrisch rijden. Maar kunnen we het verbruiksprofiel omlaag gooien? Nou, toen ben ik eens achter de tekentafel gegaan met nog wat andere mensen van laten we nou eens kijken of we nou misschien 50% luchtweerstand van een standaard Volkswagen af kunnen halen.
Nou, dat witte ding is daar een erfenis voor. Dus ik ben in de boeken gaan zoeken. Ik ben nooit de enige met een idee. En ja hoor. 1937, meneer Schleur. De Schleurwagen. CD-waarde 0,18. Dat is een wrijvingsgetal. Nou, een normale auto heeft dan 0,31, 0,34. Dat moet je dan vermenigvuldigen met het oppervlak. Hè? Dus als je mij uitknipt van hoeveel oppervlakte door de lucht gaat. Maar dat betekent dus dat op basis van dat getal die auto gewoon al 2 keer zuiniger kan rijden. Nou, dan moet je nog kijken naar gewicht, hè, want banden die rollen over het wegdek. Nou, zo heb ik dat allemaal op één hoop gegooid en is uiteindelijk dat ding ontstaan. Die moet nog de windtunnel in om het echt te bewijzen. En ja, dan zou de bedoeling moeten zijn dat ik ongeveer 1,5 keer meer kan rijden op dezelfde batterij als een normale auto. Ik moet opeens ook aan de bus van Wubbel-Ockels denken. Ja, de superbus. Ja. Heel grappig, komt uit hetzelfde dikke paarse boek wat we hebben opengeslagen. En het is ook zo'nzelfde idee. Hè. De superbus is inderdaad de Supertram, 1936. Ja? Dat was ook het idee van, we maken een tram, gestroomlijnd. Die gaat over een goed sporend railnetwerk. En die gaan we met een propeller aandrijven. En gewoon snel. Dat is gewoon 100, 200, nou, misschien wel 300 kilometer per uur. Ja, dus typisch die ideeën waarbij dus ook de crisis was. Begin jaren 30 was typisch de crisis. Waardoor daarna de oplossingen verzonnen gaan worden van, hé, we moeten iets. Dus moeten is kunnen. Stel, ik zou hier een Tesla-accu in doen. Dan zou ik al met 1 lading op de Rijksweg met 100 km per uur 1000 kilometer moeten kunnen rijden. En dan ben ik er. Dan hoef ik eigenlijk nooit te laden als ik op vakantie ga. We kunnen gewicht besparen. Ja, als we eens gaan nadenken over aerodynamica. Ja, dan worden elektrische auto's gewoon goedkoper. Want dan hoef ik niet een of ander stoer grilletje door de lucht te slepen, omdat hij zo stoer uit zijn koplampen kijkt. Dat scheelt dan ook weer 2 kilowatt. Ook bij de Nuna wordt voortdurend aan de aerodynamica gewerkt. De Nuna die in Marokko aan de start verschijnt, kan met een volle accu 600 kilometer rijden zonder zon. En dat terwijl de accu van de Nuna 20 keer kleiner is dan die van bijvoorbeeld een Tesla. De luchtweerstand van de hele Nuna is even groot als de luchtweerstand van de zijspiegel van een normale auto. Oftewel, zou je op Nuna een zijspiegel monteren, dan zou de luchtweerstand van de auto daarmee verdubbelen. Nieuwe Solar Challenge regels voor 2021 betekenden dat er een nieuwe Nuna moest komen met een nieuw aerodynamisch ontwerp. Ja, het begint met een idee, dat verzin je vaak samen. En dat idee moet dan worden uitgetekend. Zeker in het begin was er behoorlijk hoge druk op aerodynamica om al snel heel grote beslissingen te nemen. En dan gaan we kijken wat zijn echt slechte ideeën. Die zijn we gaan afstrepen. Ja. Tot we met een 10-tal ideeën over waren. Die 10-tal nog? Ja, nog een 10-tal. En dat ondanks het feit dat er dus al jaren met zo'n soort auto is gereden, dan kom je toch nog met zoveel nieuwe ideeën. Ja. Als dat eenmaal gedaan was, dan wil je het gaan simuleren. Dan wil je weten hoe goed je idee is, dus daar heb je data voor nodig. En dan, ik hield me vaak bezig met de simulaties. Dus dat is het voorbereiden van de simulatie. Hoe ga je van computermodel naar een fysisch model. Dus eigenlijk waar we beginnen is, we beginnen met tekenen. En dan krijg je dus een 3D-omgeving waarin je je hele model kan tekenen. En dat is dus hoe wij de auto voor ons zien. En dat wil je dan gaan simuleren om te kijken hoe goed het is. Dus deze vorm is heel visueel voor ons, maar de computer kan er niks mee. Dus het is dan de taak om dat model in allemaal hele kleine vakjes op te gaan delen. En dat zijn er echt wel miljoenen in totaal. En dat kan de computer dan wel heel goed inlezen. Daar kunnen we onze berekeningen op loslaten. Dat duurt dan ongeveer een dag. En dan krijgen we een hele set aan data terug. En die kunnen wij dan weer gebruiken om een nieuwe auto te tekenen. Om zo steeds verbeteringen door te voeren. Ja, wat we eigenlijk doen is we simuleren een windtunnel, zeg maar. Dus in plaats van dat we een hele grote windtunnel hebben waar we wind over de auto laten blazen, hebben we ons computermodel. En die zetten we in een denkbeeldige windtunnel. En dat is gewoon een gebied aan lucht wat we gewoon definiëren met hier is lucht, daar is lucht, hier is een muur en hier staat de auto. En dat wordt dan allemaal in hele kleine vakjes opgedeeld, zodat de computer het begrijpt. En dan kun je voor elk vakje gaan berekenen wat er dan gebeurt op basis van natuurkunde. En dat duurt best wel lang, want je hebt echt miljoenen vakjes erin zitten in je simulatie. Maar uiteindelijk dan komt de computer dan met een resultaat en dat is dan eigenlijk ongeveer hetzelfde als wanneer je resultaten uit een windtunnel krijgt. En dat kan betekenen, als je het resultaat kent,
dat je besluit om de auto hier of daar te veranderen. Ja, precies. Dan zie je iets, dan zie je een gek plekje of iets waarvan je zoiets wat je niet verwacht had. En dan kun je na gaan denken van waarom ontstaat dit hier? Waarom zie ik hier een raar stromingspatroon? En vooral ook hoe kan ik dat oplossen? En uiteindelijk wil je dan de auto zo maken dat hij overal zo vloeiend mogelijke stromingspatronen heeft. Hele mooie drukverdelingen. En op die manier zeg maar je auto steeds verder optimaliseren. Want uiteindelijk hoe lager die luchtweerstand komt, hoe harder dat we kunnen rijden tijdens de race. Ja. Bijvoorbeeld, wat heel belangrijk is bij een zonneauto, is verschillende stromingen. Je hebt laminaire stroom, turbulente stroom. En wij houden met laminaire stroom is wat we zoveel mogelijk om de auto willen, omdat dat de minste weerstand geeft. Dat is luchtstroom? Luchtstroom, ja. Laminaire luchtstroom. Ja, oké. Turbulente is de tweede, dat geeft iets meer weerstand. En dan heb je ook nog loslating, dat wil je absoluut niet. Zeg maar, wat je heel vaak bij normale auto's ziet, is dat ze op het uiteinde lopen ze best wel steil omlaag. En binnen de aerodynamica zeggen we dan dat je daar loslating krijgt. Dus wat er eigenlijk gebeurt is dat de lucht die komt over je auto aan. Ja. En op een gegeven moment, omdat het zo steil omlaag gaat, heeft de lucht niet meer genoeg energie erin zitten om die kromming te volgen. Dus wat er dan gebeurt is dat die stroomlijn achter van de auto afgaat. Die gaat niet meer met de auto mee, die gaat er vanaf. En dan krijg je dus een heel groot gebied aan wervelingen. En die wervelingen die kosten heel veel energie om te maken. Die energie die komt uiteindelijk allemaal uit je motor. Dus dat wil je niet. Dus een heel groot deel waar wij naar aan het kijken waren is... Oké, is er plekken waar de lucht niet meer genoeg energie heeft? En hoe kunnen we daar lokaal de vorm veranderen? Zodat die wel gewoon mooi de auto kan volgen. Hoe ver moet je naar binnen vallen hier? Ja, eigenlijk gewoon tot de voorkant. Maar als je hem 5, 10 centimeter door kan trekken, dan is het ook prima. Ja, dat zijn en ik kan mooi. Hier gaan we afrijden en helemaal naar binnen vouwen. Voor aerodynamica maakt achter wat minder uit. Alleen voorkant heel erg belangrijk. Ik ben afgelopen weekend ook naar kantoor geweest. Dus terug naar Delft om er te zien. En prachtig. Ja. Het is gewoon heel vet om je eigen ideeën die je allemaal in een paar maanden uitwerkt, gewoon echt te zien worden. En dat het er echt staat. En dat jij echt die auto hebt gebouwd. En ze is gewoon super goed gelukt. Het is gewoon hartstikke strak. En helemaal zoals we wilden volgens mij. Dus dat is echt heel mooi om te zien. Dus is dit ook ze? Ja, het is we noemen er altijd in de vrouwelijke vorm. Ja? ja. En dan heb je dus zeg maar deze variant. Strateeg? Ja. Dat ben jij? Dat ben ik. En wat doet de strateeg? Die maakt een model, noemen we dat, een algoritme. En helemaal op de computer. En eigenlijk wat je daarmee wil doen is een soort van glazen bol creëren. Zodat je helemaal goed kan voorspellen wat het weer gaat doen. En hoe je daarop moet inspringen om de auto zo snel mogelijk te laten rijden. Dus bijvoorbeeld als er wolken zijn of juist heel veel wind misschien. Om dan de snelheid van Nuna aan te passen, zodat je zo snel mogelijk bij de finish bent. We zijn constant aan het rekenen. Bijvoorbeeld als er bewolking is, dan krijg je minder energie binnen. En als je dan weet dat er even verderop juist heel veel zon is, dan ga je even extra hard rijden. Zodat je al dat zonlicht kan vangen. En dan kun je daar misschien juist wat langzamer rijden. Om zo lang mogelijk zon te hebben. Ja, maar je kan niet dus de hele race op z'n allerhardst rijden. Kan niet, nee, inderdaad. Als je dat doet, dan sta je op dag 3 stil. En dan kom je niet meer verder. En dat is te vergelijken met wat ze in de Formule 1 doen met als ze zeggen, moeten de banden sparen. Weet je, we gaan nu even hard, maar dan straks kunnen we... Ja, precies. Heel zachter. En dan is inderdaad bij de Formule 1 zijn het de banden. En bij ons bij het zonnerace is het de accu die leeg raakt. Op een vrij jonge leeftijd zat hij altijd al op tweakers.
En daar zat hij mee te lezen wat mensen voor problemen hadden. En daar ging hij met een jaar of 10, 11 ging hij al antwoorden op tweakers plaatsen. Hoe mensen problemen met elektrische apparaten, hoe ze dat op konden Ja, want dat is lossen. een site daarvoor, toch? Ja. En vond hij dat ook altijd leuk om dingen te ontdekken. En vooral ook om te ontdekken hoe ze werken. Bij zijn afronden van zijn VWO gaf de wiskundeleraar aan: ik heb nog nooit zoveel en vaak iemands rug gezien als bij Jort. Want Jort zat altijd achterstevoren, zeg maar, uit te leggen aan iedereen hoe ze het wiskundeprobleem op moesten lossen. Ja, en hij is ook geslaagd met een 10 op. Dus ja, dat is wel weer een stukje waar je als ouder dan weer heel trots op bent. Ja, mooi. Ja. We werken samen met Weerplaza. Die geeft ons hele nauwkeurige weerdata om van precies waar elk wolkje zit. Ja. Dat stoppen we in het programma wat ik geschreven heb. En dat gaat dan helemaal uitrekenen wat dan de optimale snelheid is. En dat luistert dus zo nauw dat al die moeite waard is. Ja, zeker. We hebben wel eens uitgerekend dat we ongeveer 10% gemiddeld de race sneller rijden dan wanneer we het niet allemaal zouden uitrekenen. Allereerst beetje van Luna. Van Luna, remmen in 3, 2, 1. Wisselcontrole Luna. Precies hetzelfde als vorige keer, een lichte afwijking naar links. Zondag was onze allereerste testdag. We hebben de allereerste meters met de Nuna gereden. Het was best wel moeizaam om erheen te komen, want het duurde echt lang voordat we alles gereed hadden. Vooral de remmen die werkten nog niet mee. En dan hebben we hebben nachten gemaakt om dat werkend te krijgen. Helemaal omdat we een gloednieuw stuursysteem hebben, moet dat helemaal opnieuw worden uitgedacht over hoe we alles werkend gaan krijgen. Dus we hebben op snelheden tot met 40 km per uur getest. Ja. En ook nog de hellingproef gedaan. Dat was echt gelukt. En langzamerhand in de volgende testdagen zullen er steeds meer onderdelen op de auto komen. Nu hebben we eigenlijk alleen nog maar een redelijk kale zonneauto, ook zonder paneel. Volgeplakt met tape en bubbelplastic om alles nog te beschermen. Ja. En langzamerhand zullen er steeds meer onderdelen opkomen die de auto nog efficiënter maken. Krijgen jullie dan ook te maken met hellingen als je in de race? Of, Ja, in Australië normaal niet. Dan heb je eigenlijk één vlakke weg rechtdoor 3000 kilometer met maar één afslag. En straks in Marokko hebben we wel heel veel heuvels. En daar hebben we het wel echt nodig dat die motor sterk genoeg is. We zijn op bezoek bij de grote concurrent van Nuna 11. We filmen alvast wat door het hek. Maar weten niet precies waar we naar kijken. Colin, ja, waar kijken we nu naar? Is dit nou de nieuwe auto of wat is het? Dit is de auto van 2019. De 8e zonneauto van Solar Team Twente. En de auto waarmee wij de Bridgestone World Solar Challenge van 2019 hebben gereden. En hoe ging dat trouwens? Ja, het is een beetje een verhaal van twee kanten. Het ging ontzettend goed. We hebben eigenlijk de eerste 3 dagen hebben wij op kop gereden. Deed de auto ontzettend goed. En toen dag 4 in de ochtend zijn wij gecrashed. Ja, ontzettend jammer natuurlijk. Zeker als je gewoon de hele race goed rijdt, eerst rijdt, efficiënt rijdt. Toch gecrashed. Wat gebeurde? Het was een windvlaag. Was die dag, er stond heel veel wind. Het was echt uitzonderlijk. En helaas van de weg geraakt, over kop geslagen en toen in de berm beland. Hebben jullie voor de nieuwe auto 3 of 4 wielen? Daar kan ik nog niet zo heel veel over zeggen. Oh, serieus? Daar kan ik niet zo heel veel over zeggen, nee. Mag dit? Ja. Maar... Het staat al lang in de krant. Oh ja, tuurlijk. Oh, ja. wat staat er? Ja, tuurlijk. Draai ze even. Het staat al in de krant. Het staat al in de krant, ja zeker. Hoeveel zijn het er dan? Het zijn er 3. 3, oh oké. Toch wel? Wat mij opvalt is dat het lijkt, maar misschien
correct me if I'm wrong, is dat jullie auto smaller is dan de Nuna. Klopt dat? Ja, dit is de kleinste zonneauto ooit gemaakt ook. Dus de kleinste zonneauto die ooit heeft meegedaan aan de World Solar Challenge. En daar is expres voor gekozen. We wilden eigenlijk in deze auto gewoon, de aerodynamic drag, dus de luchtweerstand zo klein mogelijk krijgen. En ja, daarin is alles eigenlijk gewoon heel compact gebleven. Ook het zonnepaneel is heel erg compact. We hebben een techniek gebruikt, dat heet shingling, waarbij je cellen in plaats van echt naast elkaar een klein beetje laat overlappen. Waardoor het hele paneel een stuk kleiner kan. En dat is aerodynamisch gewoon een stuk voordeliger. Dus inderdaad, hij is echt heel erg klein, deze auto. Nou, zoals je hier kunt zien, hier gaat het om een catamaran principe. Dat betekent dat je 2 wielkasten hebt aan weerszijdes met een hoofdvleugel. Dit jaar zijn we voor het monohulk concept gegaan. Dat bestaat uit 1 grote vleugelprofiel waar de coureur dan middenin zit en waar dus ook het ruitje in het midden zit. Oh echt? En dat ziet er meer uit als een pijl. Zo. Dus dat is, aerodynamisch gezien is dat wel een complete verschil van wat we hier zien. Dus jullie chauffeur of driver zit in het midden van de auto? Die zit in het midden van de auto. Oh, wauw. Dat is anders dan bij de TU Delft, kan ik je vertellen. Oké, interessant. Ja, die zit, mag ik nu wel zeggen, zit op rechts. Zoals deze eigenlijk. Vanaf jongs af aan vind ik het al fantastisch om naar auto's te kijken en dan ben ik heel benieuwd hoe het werkt bijvoorbeeld. Ja. Ik heb een minor gedaan in Zweden over autotechniek. Ik wil laten doorstromen naar de Formule 1. En echt alles vind ik interessant. Ik doe wel de aerodynamica bij ons. Maar ook hoe onze ophanging bijvoorbeeld werkt, ja, dat vind ik helemaal top. Dat is fantastisch. Oh, dus je zit ook iedere zondag, als er weer een race is met Max Verstappen, zit je voor de buis? Zit ik vaak te kijken, ja zeker. Ja. En dan wil je, dat trekt jou ook? Dat vind ik heel gaaf, ja. Ik ben ook heel erg een winnaar, zeg maar. Ik wil heel graag dingen winnen. Ik zie overal wel een wedstrijdje in. Dus om dan dat te kunnen doen, lijkt me super vet, ja. Iets minder duurzaam alleen, die Formule 1, hè? Dat is iets minder duurzaam, ja. Heeft iedereen er zin in? Ja. Toen we het nieuws hoorden van de Bridgestone World Solar Challenge, hebben een aantal van jullie letterlijk in tranen mee aan de telefoon gehangen. En jullie reageerden zo begripvol. Maar wij wisten natuurlijk ook wel, ons verhaal was gewoon weg. Ga je nog een auto bouwen? Ik wist het niet. Wij hadden hetzelfde verwacht als bijvoorbeeld Groningen. Ja. Maar dat komt misschien ook gewoon de kogelvorm, zeg maar, de bullet. En dat komt misschien ook een beetje omdat we op het verkeerde spoor zijn gebracht door een slim trucje van hun op de social media. Maar nee, heel gaaf en vooral heel interessant. We hebben zelf natuurlijk ook dit ontwerp wel doorgerekend. Dus ja, dan toch om de keuze te maken hiervoor. Dat is wel interessant. Maar je zat net heel erg aan de onderkant te kijken. Waar keek je dan naar? Ja, ik probeer vooral te kijken naar, als aero zijn toch wel naar de vleugels. En of je misschien rare trucjes ziet of krommingen die opvallen, zeg maar. En dan, natuurlijk kun je daar niet 1, 2, 3 dan een verhaal bij maken, maar dan probeer je toch bepaalde keuzes even te denken van
waarom hebben ze dat gedaan, zeg maar, op die manier? Bijvoorbeeld waarom staat hij schuin? Hij staat een beetje schuin. Ik heb dus al vernomen dat downforce moet creëren op het linkerwiel voor extra stabiliteit. Ja, dat zijn wel interessante keuzes. Want je auto schuin zetten is niet zomaar iets, zeg maar. Het begon eigenlijk een beetje als een idee met... we hebben dan natuurlijk de auto op 3 wielen, 2 rechts, 1 links. En omdat je dan maar 1 wiel links hebt, heb je eigenlijk een groot gat daar. En we waren een beetje ons af aan het vragen van... wat gaat er gebeuren als daar wind onder komt? Kan dat problemen geven met de stabiliteit? En uiteindelijk hadden we zoiets van... ja, als de wind echt van links komt, dan kan dat misschien een probleem gaan worden. En dan ga je weer denken in oplossingen. En wat we dus uiteindelijk gedaan hebben is... we dachten van als we dan de auto zo een paar graden scheef zetten... wat er dan gebeurt is als de wind komt... dan duwt hij eigenlijk de auto omlaag. Dus dat is een beetje vergelijkbaar als de vleugels om een Formule 1 auto... die dan downforce geven. Zo geeft dan onze hele paneel, zeg maar... dat geeft dan downforce op het wiel... waardoor je wielen meer grip krijgen. Waardoor je, ondanks dus dat je wordt weggeblazen door de wind... meer grip op je banden krijgt. Je hebt dus meer stabiliteit. En ik denk dat dat zowat het grootste voordeel was, omdat het concept dat wij hadden gekozen was heel risicovol ten opzichte van stabiliteit. Het is wel grappig, want het was op zoveel fronten een heel goed idee, maar eigenlijk iedereen had een hekel eraan om ermee te werken, want je auto staat plotseling onder 3 graden. Dus geen enkele hoek in je auto is dan plotseling 90 graden meer. En dat was soms wel een beetje irritant rekenen, een beetje irritant werken. Ja. Je kunt niet even snel iets in je auto zetten. Je moet er altijd rekening mee houden dat er onder 3 graden staat. Dus was soms ook wel een beetje irritant. Maar uiteindelijk wel echt een hele goede keuze voor het design van de auto. Dat in Australië, toen zou de race nog in Australië doorgaan. Als het paneel schuin staat, dan wijst het meer naar de zon. En aangezien de zon, we hadden toen berekend, meestal van de andere kant kwam, van de linkerkant, en het paneel gekanteld stond naar links, zouden we ook meer inkomst hebben daardoor. Ja. Dus bijna enkel voordelen, maar het zijn zo die gekke ideeën waar je pas op het einde aan denkt van hey, zouden we dit niet kunnen proberen? Ja. Dat dan toch blijkt een positief effect te hebben. De kracht van het winnen is niet alleen maar de beste auto hebben. Het is denk ik wel de beste auto. Maar waar het ook om gaat is dat dat team zoveel op elkaar ingespeeld is, dat je op een gegeven moment de problemen kan oppakken op tijd, snel genoeg en adequaat. De race is over 3000 kilometer, van Noord naar Zuid-Australië, van Darwin naar Adelaide. En we doen zo'n 40 teams mee, over de hele wereld, allemaal studententeams. Die allemaal een auto op zonne-energie bouwen. Uiteindelijk gaat het erom wie er over die 3000 kilometer zo snel mogelijk in Adelaide. Nu na 1 tot en met 6 waren allemaal 3-wielers. Maar dat waren symmetrische 3-wielers. Dus dat betekent dat de 2 voorste wielen, de stuurwielen, die stonden op 1 lijn. En wij hebben nu een asymmetrische 3-wieler. Dus de stuurwielen staan niet op dezelfde lijn. Welk onderdeel van Nuna, verwacht stratege Jort, gaat straks tijdens de race in Marokko het verschil maken? Ik denk dat bij ons dit jaar de aerodynamica de grote klapper gaat zijn. Maar dat is wel mogelijk gemaakt doordat de mechanica bijvoorbeeld maandenlang bezig is geweest met een perfect stuursysteem maken, zodat die aerodynamica mogelijk is. Dus eigenlijk toen we als team die keuze hadden gemaakt om voor de 3-wielige catamaran te gaan, zeg maar de Nuna 11 zoals we hem kennen, toen was eigenlijk het al duidelijk dat wij een stuursysteem zouden moeten maken waarvan wij nog niet eerder hadden gezien dat het bestond, zeg maar. Ja, we hebben ook heel veel met alumni gepraat. Bijvoorbeeld met alumni en zij kwamen dan gewoon met brainstorm ideeën van oké, hoe zou je dit het beste aan kunnen pakken? De uitdaging was dat rechtsvoor en linksvoor, normaal zou je die op dezelfde as zetten. En dan zouden die eigenlijk ook dezelfde stuurhoeken moeten behalen. En omdat we dat linkerwiel naar achter schoven, hoefden de stuurhoeken van het linkerwiel minder te zijn. Als je aan je stuur draaide,
dan moest het rechterwiel meer draaien dan het linkerwiel. Vooral het stukje wat er op die as gebeurt. Dus zeg maar aan allebei de uiteindes van die as zit, hoe dat heet, een rack and pinion. En die zet eigenlijk een ronddraaiende beweging om in een duwende en trekkende beweging. We moeten duwen en trekken aan het linkerwiel om hem te draaien en aan het rechter voorwiel om hem te draaien. Hoe dat bij een normale auto gebeurt, is zeg maar, die draaien allebei zo en dan zit er één as tussen die heen en weer beweegt, zeg maar. Ja. En bij ons kon het niet, want onze wielen zitten zo. Toen is er nog een spoedoverleg geweest met Tim, Tibbe, andere Tim, Kevin en ik over of het inderdaad wel de juiste beslissing is. Dat is een beetje backdoors gegaan, volgens mij weet niet iedereen daarvan. Ja. Maar toen is het nog een keer met alumni erbij, moesten we nog eventjes goed praten dat we inderdaad voor deze keuze waren gegaan. De alumni waren heel erg verdeeld. Sommigen zeiden van ja, ga ervoor, dit is iets waar je echt stappen op kan maken. Ja. En sommigen hebben gezegd van ja, dit gaat echt niet werken. Okay. Dit is echt helemaal niks. Je kan beter gelijk gaan stoppen als je dit gaat doen. Daar ben ik nog steeds wel echt heel erg trots over eigenlijk. Dat eigenlijk het stuursysteem heeft ons niet in de steek gelaten vanaf minuut 1. Ja, alumni hebben vooral veel voorgevoel, onderbuikgevoel. Mm-hmm. En die hebben dingen meegemaakt, maar wij hebben het berekend. We hebben gekeken van kan dit? En uiteindelijk moeten we het zelf gaan maken. En we hebben naar onszelf gekeken van kan ik dit maken? Mm-hmm. Ja. En het antwoord daarop is ja. Ik weet niet hoe dat is. Vandaag moet Nuna voor het eerst de 100 km per uur aantikken. Ook zal de coureurswissel worden geoefend. 3 minuten voor de coureurswissel. Op deze testdag zijn zowel Chief Engineer Tibbe als teamleider Christian aanwezig. Chief Engineer die houdt echt het overzicht over wat gebeurt, welke discipline is waar mee bezig op technisch gebied. En de technisch manager die neemt dat ook nog eens mee in de planning. Van staan we op dit moment goed op technisch gebied, gezien we over x aantal dagen in Marokko moeten zijn. Met de testperiode is hij ook zeg maar race manager. Dus dan zorgt hij er ook voor dat wij oefenen dat alles tot in een trun. Net zoals je eigenlijk bij de Formule 1 bij pitstops ziet. Dus ervoor te zorgen dat iedereen precies weet wat is zijn of haar taak. En wat zijn die handelingen die moeten worden uitgevoerd. En dat trainen wij dus nu in de weekenden ook heel erg. Dan time Tibbe dat ook heel erg. En dan gaan we ook kijken van oké, welke onderdelen van het prepareren van Nuna duren nu nog lang. En waar kunnen we nog tijd winnen? En dan moet je denken ook aan banden vervangen, dat soort handelingen. Ja. Kijk, dit zijn mijn nare plekjes. Als je dat veel krijgt, dan wordt het tijd om te vervangen. We hebben vanochtend al 1 bandje vervangen. Omdat de remtest heel snel ging. Dus al een slip. Dan komt er zo'n flat spot op. Ja, precies, een flat spot. Ja. Ah ja? Dus die mag al vervangen worden, ja. Dus daar waren we nu aan het kijken of dat... maar nu ziet alles er goed uit. Voor nu, als het zo sporadisch is het helemaal goed. Ik vind het gewoon leuk om aan auto's te knutselen en fietsen en ja. Ja, oké. Ja, er zijn wel verschillende vrouwen in het team die zitten meer in de PR-hoek. Klopt dat? Of ja, niet? dat klopt. Maar we hebben er ook wel veel die wat meer rekenen aan de structuur van de auto. Dus de chassis ontwerpen en zo. Ja. Dat is wel vaker voorgekomen. Maar nog niemand die op de grond ging liggen om de wandjes te controleren. Ja, dus, dat is wel heel uniek, ja. Maar extra leuk. Maar heb je er 100 nog gehaald of niet? Nee, we zijn bij 93 gebleven. Voornamelijk voor geen overbodige risico's te nemen op het natwegdek. Vaak gebeurt het als je op hogere snelheid gaat rijden dat het stuurgedrag een beetje onvoorspelbaar wordt vanaf 70, 80 km per uur. Maar daar hebben we weinig van gemerkt, althans ik. Ja. Het stuur doet gewoon wat je wilt dat het doet. Klinkt simpel, maar dat is wel heel belangrijk voor een auto.
Ties, waar zijn we hier? We zijn eigenlijk nu bij de prijzenkast van het kantoor. Ja. We hebben natuurlijk al aardig wat wedstrijden mogen winnen, of althans mijn voorgaande collega's. En die zetten we hier zo neer. Er staat wel enige druk op jullie met al die prestaties in het verleden. Ja. Ervaar je dat ook zo? Nou, zelf niet, maar toen ik ging beginnen met het team, toen werd er door vrienden tegen mij gezegd van, hey, je gaat Fat Fast Solar Team doen. Oh, dat team waar je alleen maar kan verliezen. Iets naar bakboord. Yes, kom maar. En iets naar voren. Ja. En Willem-Alexander, wat doet hij daar eigenlijk? Ja, dat is denk ik ook een stukje branding van het team. Is dat we proberen als team onszelf op de kaart te zetten als Nederlandse trots. Dus dan moet de koning natuurlijk ook aanwezig zijn op kantoor. Weet hij daar ook van of niet? Nee, daar weet hij niks van af. Ja, dit gaat passen. We zijn terug omlaag aan het... De Nuna-teams lijken te bestaan uit de toplaag van de toch al bovengemiddeld slimme TU-studenten. Logisch, er moet gewonnen worden. Word je alleen gekozen als je tot de slimste van je studiejaar behoort? Ik zie mezelf wel als een hele goede fit in het team, maar niet per se als de allerslimste of de slimste op de TU Delft of binnen het team. Oh ja. Want ik dacht namelijk dat het een team was van allemaal bollebozen. Tijdens de sollicitaties kijken ze er niet eens naar je cijfergemiddelde. Ze letten eigenlijk alleen maar op de motivatie van de sollicitanten. Dus daar ben ik heel goed doorheen gekomen. Ja. Aerodynamica teamlid Sven heeft straks in Marokko ook nog een andere taak. Nog met Jort aan de strategie gaan zitten tijdens een race. Dus dat betekent eigenlijk dat wij constant bepalen hoe hard de auto gaat rijden, hoe hard Nuna gaat rijden. Op een zo efficiënt mogelijke manier rekening houden met alle omstandigheden. Dus wind, zoninkomsten, weersverwachtingen, al dat soort dingen. Om daadwerkelijk als eerste over de finish te komen. En wat het idee is dat Jort dan aan de langetermijnstrategie gaat werken. En ik de korte termijn doelen in de gaten hou. Dus dat we op tijd bij de control stop zijn bijvoorbeeld. Of dat we niet te veel in onze accu gaan zitten. Dus dat we daar niet te veel van vragen. En dat we het einde dadelijk niet gaan halen. Dat zijn een beetje de dingen die ik in de gaten ga houden. Hoe kijkt Sven zo vlak voor het vertrek naar Marokko terug op een jaar Nuna? Wat heeft hij eraan gehad en wat heeft hij ervoor moeten laten? Je hebt natuurlijk studievertraging, dus in principe is het zo dat je later kan beginnen met werken en geld gaan verdienen. Maar ik denk wel dat ik in dit jaar ontzettend veel heb geleerd. Misschien wel meer dan in mijn 3 jaar bachelor technische natuurkunde. Ja, het is ontzettend gaaf om te zien wat je allemaal leert als je toepast. Ja. Dat maakt een heel groot verschil. Dus ja, dat is een beetje de afweging die je maakt. Je hebt een ontzettend gaaf jaar waarin je heel veel leert, nieuwe dingen meemaakt, nieuwe mensen leert kennen. En daar staat dan wel studievertraging tegenover. Ja, dus het is toch eigenlijk een soort investering ook in jezelf. Investering in jezelf. En ik denk ook, ik heb mijn bachelor natuurlijk in 3 jaar afgerond. En in Delft is het niet heel gek om bijvoorbeeld 4 of zelfs 5 jaar over je bachelor te doen. Dus in die zin had ik ook wel wat marge ten opzichte van de mensen om me heen om nog iets anders te gaan doen. Want ik denk dat qua tijd waarop we met de master gaan beginnen, lopen we nu wel gelijk. Oké. Dus dat is een beetje rechtgetrokken in die zin. Dus jij was een slimme student? Die is slim, snel. Ik weet niet of het slim is, maar ik heb het sneller gedaan dan gemiddeld. Ja, maar dan daarvoor moet je slim zijn, neem ik aan. Ja, tenzij je het niet wilt. Tenzij je de prioriteit ergens anders legt, zoals werken of zo. Ja. Dus mensen hebben ook gewoon misschien nog 1 dag per week gewerkt en dan een vakje minder in de periode. Jij was gewoon een ijverige student. Een ijverige student, denk ik wel. Ja? Gedreven, gedisciplineerd, zo kunnen we nog even door. Ja. De douane heeft de papieren allemaal goedgekeurd. Dus dat betekent dat onze lading officieel... We hebben officieel de oké om naar Marokko binnen te komen met Nuna. Morgenochtend moeten we nog even naar de truck kijken. Voor de Formule
kwaliteit of zo. Maar we zijn binnen. Officieel mogen we nu naar meenemen het land in. Wij vliegen naar Marrakesh en daar gaan we 4 testen die eerste maand. En dan daarna gaan we door naar Agadir en daar in de buurt verder. Ja. En het reis is dan deze zwarte route, waar we een paar lusjes gaan rijden over 5 dagen verdeeld van ongeveer 400, 500 kilometer per dag. Hey, Steven. Goedemiddag. Oké, nou graag. We zijn even met z'n allen aan het lunchen. Ja, we maken best wel lange dagen, van 8 tot 7. Ja. En dan zeggen we dan, de lunchpauze die doen we dan 1,5 uur lekker lang. Zodat we er tegenaan kunnen. En dan het is nu ook het heetste moment van de dag. Ja. Dus we kunnen ook lekker een duikje nemen zo in het zwembad. Hey Jasper, waar is de rest van het team eigenlijk? We zitten nu op Trip-Up. Ik weet nog niet waar ze zitten. Maar ja, die zijn dus nu de route aan het verkennen. Zodat we zo goed mogelijk voorbereid aan de race kunnen beginnen. Alleen, toen zet je je wielen recht en dan moeten we gewoon even communiceren als je dan, als je vanuit hier naar hier op dat dan wielen op dezelfde positie. Ja. En ze komen even kijken maandag terug, dus over 3 dagen. En dan komen ze ook weer verder helpen met de auto klaarmaken. Play hard is voorbij, nu gaan we weer work hard. Een keer erop. Oké, Ties, mag ik volgende keer dan dit stukje rijden en dan rij jij hem het hek in. En de rest van de weg, openbare weg doe jij ook. Welk stuk dan? Dit, gewoon dit weggetje. Hier kan ik wel rijden, ik word daar niet gecheckt. En dan moet je toch ook door het hek. Ja, maar dat vind ik dan weer het kutte deel. Ja. Dat hoef ik dan weer niet. Die zijn geen boontjes, geen jus. Ah. En even hoor je zeggen, hè? Ja, doe ik het raampje open? Ja. Bonjour. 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 Bien, merci. Oh, merci. okay. Timmy, hey, zit je in de auto? We zijn nu echt bij de end of days stop. We gaan even de end of days doen. Het asfalt ziet er wel echt mooi uit hier. Heel leuk. Wat een bijgen. Even kijken? Ja, dat is Vilos kijk. What up? Ja, ik weet. Het zijn de kleintjes. Oh, dat is wel leuk. Oh, dit is wel echt... What a cutie. Hey. Oh, daar is nog een paar. Een witte kameel. En dan moet deze daarheen verslepen. Kom op, lach ook. Matlab maakt grap. Deze gaat dus van hier naar hier. Wat zijn we aan het doen, Tanja? Het is midden over die voet, maar het is wel een hele drempel. Ja, hoe voelt het als je hier overheen rijdt? Wordt wel een harde knal, denk ik. We zijn nu even gestopt langs de kant van de weg om te zoeken naar een goede plek voor een coureurswissel. Dat is een plek waar de zonneauto straks stil moet gaan staan. We het paneel naar de zon kunnen kanselen, er moeten niet te veel steentjes liggen. Dus we zijn even allemaal filmpjes aan het maken van dit soort plekken. Maar er zitten ook wel echt hele uitdagende stukjes. Waar je echt gewoon stapvoets moet rijden door dorpjes heen, naar echt gaten, enorme gaten in de weg. Dus het gaat wel interessant worden. Fuck. Daarvoor hebben we gesolliciteerd. Jezus Christus.
Ja, verder gaat het hier ook super goed. We zijn hier nu op het circuit. Ik weet niet of je de snap van Dries hebt gezien, maar de werkplaats ziet er echt super hip uit. En, het ziet, ja, dat ziet er tering mooi uit. ja, het ziet er echt heel vet uit. Dus alles zit mooi in elkaar, alles heeft een plekje. En hierboven bij ons kantoortje hebben we het ook heel mooi. Ja, wat je dus nu de kart ziet, daar gaan wij niet rijden. Dat is veel te smal en te bochtig voor ons. Dat wil je helemaal niet. Je wil gewoon op lange stukken rechtdoor kunnen rijden en al je onderdelen van Nuna gewoon goed kunnen testen. Maar je ziet dat om het circuit heen loopt gewoon eigenlijk één grote baan. En die is heel breed en heel lang en gewoon heel recht. En daar gaan wij testen. De koning is zijn naam er volgens mij aan verbonden, dus daarom is het ook heel goed beveiligd hier. Dus we hebben hier 2 pitboxen waar we Nuna in kunnen neerzetten en dan hebben we eigenlijk een soort werkplaats ernaast. En het is gewoon ontzettend fijn dat je weet dat het veilig is, want je laat Nuna wel gewoon dag en nacht laat je hier staan en 's nachts zijn wij weg. Dus dan wil je wel dat dat veilig is. Oké. Ja. 0, 3, 5, 0, 3, 6, 5, 0, 3, 5, 3, 5, 0, 3, 6, 5, 5, 0, 3, 5, 3, 0. Dat is hem. Dat is goed. Dank jullie. Thanks. Het ging als een speer. Wat een ontzettend mooie auto dat wij dit jaar hebben gemaakt, zeg. Behalve een 10-tal ervaren Nuna-alumni is er ook een eigen cameraploeg mee naar Marokko, die voor de partners van Nuna 11 een aftermovie maakt. Na 1,5 jaar keihard werk is dit een super bijzonder moment. Dan eindelijk het begin van die challenge waar we al zo lang naartoe hebben gewerkt. En ja, we gaan er gewoon echt van genieten en we gaan vol voor die winst. Het is vandaag dag 2 van de zonnerace in Marokko. We gaan vandaag als derde van start. En daarnaast hebben we een steile bergpas die we tegemoet gaan. Dus vandaag wordt echt een uitdaging. Roger. Ik had eigenlijk gewoon een hele rustige dag in de Media 2-auto die er achteraan rijdt. En er was heel veel tijd die dag om na te denken. En ik dacht, waarom rijden we in godsnaam niet harder? Dus ik dacht, of er komt een briljant meesterplan. Waarin we zeggen van, jongens, we hebben nog heel veel kunnen opladen vandaag tijdens het rijden. En we gaan morgen en alle andere dagen gaan we iedereen voorbij rijden. Of er moet iets grof mis zijn. En toen aan het einde van dag 2 kwam toen inderdaad Van Tibbe, die zei... We staan nu derde. We zijn een uur gefinished achter Twente en Agoria. En ja, dat is niet helemaal de positie die we hadden gehoopt te hebben vandaag. Ik weet nog dat ik op een stuk reed, vlakbij een dorpje. En dat ik dacht ineens van, boem, en dit is het dan. En hiervoor doe je het. En er vielen ook allemaal teams die de finish niet redden. En die ook topteams die gewoon in Australië altijd heel erg goed meedoen voor de top 5. Die dan in één keer de finish van die dag niet haalden. Ik dacht van, oké, dan kunnen we misschien nog wel tweede worden. Weet je, eerste lukt niet meer, maar tweede gaat dan nog wel lukken. Vandaag zeker heel veel uitdagingen. Zand op de weg, dat is een aantal keer eigenlijk net goed gegaan. Ook nog dieren langs de weg, ook die zijn aan de kant geruimd. Op dag 3 hadden we eenzelfde soort meeting. Iedereen kwam er bij elkaar na het einde van de racedag, zeg maar. En toen was eigenlijk de strekking van, hé jongens, het gaat nu wel echt mis. Het is nu nog maar de vraag of we überhaupt de race kunnen uitrijden. En toen ging er wat meer emotie door mij heen. En volgens mij heb je het ook tegen meerdere mensen gezegd. Echt jongens, ik heb die fucking auto gemaakt om die race te rijden. Dus dan gaan we ook de finish halen ook. Ja, het is nu dag 4 van de Solar Challenge. We staan op de 3e plek. We zien toch dat Nuna iets meer verbruikt dan verwacht. Het zonnepaneel lag het grootste deel van de tijd in de schaduw van de eigen canopy.
Nou ja, als je dan een bullet hebt, zoals de andere teams, die is gewoon symmetrisch. Maar die hebben dus altijd gewoon perfect de zon op het paneel en dan een stuk meer energie om mee te rijden. Dat werd ons verteld op donderdag en vrijdag, dus dag 4 en 5, zal er heel weinig zon zijn. Dat werd erbij gezegd van, het is nog maar de vraag of we de finish gaan halen. Als er goed weer is, redden we het wel. Als het slecht weer is, dan redden we het misschien wel niet. Er zijn een aantal teamleden ziek geworden sinds vanochtend. We hebben zojuist een coureurswissel moeten doen omdat de coureur te ziek was om door te rijden. We gaan met een uitgedund konvooi op pad. En dan gaan we er gewoon het beste van maken met z'n allen. Maar desondanks rijden we gewoon nog mee met alle topteams. Gelukkig donderdag, vrijdag mooi weer. Het was enorm zwaar. Ons waanzinnig goed weten aan te passen. Dan ook nog in zandstormen moeten werken aan Nuna. Ongelooflijk, ik moet het allemaal even verwerken. Ik denk wij allemaal. Ik ben super trots op dit team. We hebben dit fantastisch gedaan. Nee, wat een avontuur. Hele mooie laatste dag. En echt iets waar we trots op mogen zijn. Op het vlakke stuk, als we even geen berg hadden en de zon van links kwam, dan zagen we precies wat we in Australië zouden hebben. Een schitterende auto die super hard had kunnen rijden daar. Weet je dat? Zuur. Ja, toen de race in Marokko net was geweest, was natuurlijk heel veel data, heel veel verhalen. Ik heb het zelf ook gezien, ik was ook in Marokko. Ja. En dan wil je de auto gaan voorbereiden op Zuid-Afrika, waar wij gaan racen. Dus dan, die achter jou staat? Ja, dit is onze auto. Aha. Dat is hoe wij er verbeterd hebben. Oké. Dan ga je kijken wat ging er goed, wat ging er minder goed. En hoe gaan de auto die er nu is presteren in Zuid-Afrika. Er waren in Marokko niet alleen problemen met de opbrengst van het zonnepaneel, maar vooral ook met de motor. Ik denk Nuna 11 heeft heel lang Nuna 11 ontworpen voor Australië. Het was gewoon het idee dat daar ging racen. Dus toen vrij laat in het jaar gecanceld. En nog veel later is pas bekend geworden dat er een andere race in Marokko plaats ging vinden. Dus toen was het al zo laat dat er heel veel dingen niet meer veranderd kunnen worden. De hele auto stond er praktisch al. Dus ja, dan kun je nog kleine dingen veranderen. Maar niet de hele auto meer. Dan was een andere factor dat jullie bergop moesten. Maar dat wist jij toch? Ja, ik wist inderdaad dat we bergop moesten. Ja? Daar was ook zeker rekening mee gehouden in alle berekeningen. Alleen is er gebleken dat de motor zoals we hem hebben, die is gewoon minder efficiënt in de bergen. En we hebben nog heel erg veel geluk gehad dat we een nieuwe motorcontroller hebben gemaakt. Die ervoor zorgde dat die motor inderdaad, dat we met deze motor de berg op konden. Alleen toch iets minder efficiënt dan van tevoren ingeschat. Opvallend genoeg besloot het nieuwe Nuna-team 11S het met 3 graden gekantelde zonnepaneel niet te veranderen. Waarom niet eigenlijk? Ik heb dit jaar heel lang gerekend aan een zonnepaneel. We hebben ook een geheel nieuw zelfgemaakt paneel. Dus er zijn wel degelijk dingen anders aan ons paneel. Waardoor het beter om kan gaan met schaduw. Maar het kwam niet uit dat het tegen de tijd afwoog om het paneel recht te kantelen. Het zonnepaneel bleef dus 3 graden gekanteld. En al op dag 4 van de race leek dat de juiste keus. Totdat... Maar dit keer waren de sterren en de woestijn Nuna gunstig gezind. We hebben zeker over nagedacht, we kunnen ook een helemaal nieuwe auto gaan maken. Dat zou dan zoveel tijd kosten, winnen we dan ongeveer dit mee. Is het dat waard? Nou, uiteindelijk kwam eruit dat het niet waard is. Wel kwam er dus een nieuw schaduwvriendelijk zonnepaneel. Een nieuwe accu. En een nieuwe motor. En die bleek uiteindelijk goed voor... de winst van de Zuid-Afrikaanse Solar Challenge van 2022.
Die uiteraard ook de winst is van het eerste Nuna 11-team, dat de basis legde waarop team Nuna 11S verder bouwde. Een perfecte illustratie van de succesvolle zonneautotraditie aan de TU Delft, die in de afgelopen 21 jaar in 15 World Solar Challenges 11 overwinningen opleverde. De Delftse Nuna-saga leeft voort. Je vindt het wel lastig om over te praten als ik je zo... Je worstelt ja, een je moet beetje natuurlijk opletten hoe je alles verwoordt. Er zijn al vaker dingen gezegd. En ik hoor ook jouw dingen zeggen dat ik denk dat is niet helemaal waar. Dus ik ben wel aan het opletten hoe ik alles verwoord, zodat het daadwerkelijk klopt. Ik studeer nu technische natuurkunde met de master. Met een focus op energie. Dus alles van windmolens en zonnepanelen tot tijdelijke energieopslag. Dus dat is inderdaad wel helemaal precies mijn ding. En dat wil ik ook zeker in het bedrijfsleven gaan toepassen. Wat heb ik gezegd wat niet helemaal waar was? Niet helemaal waar dat de 3 graden kantelingpaneel dat een heel groot effect is. Dat valt op zich wel mee. Ik weet dat het geroepen is. En het heeft ook effect, maar dat is denk ik niet een van de grootste problemen geweest. Hoe zie jij als aankomend energiespecialist de toekomst? Gaan we die andere race, die tegen de klok, gaan we die ook winnen? En hoe moet dat dan? Nou ja, we zijn steeds beter ons best aan het doen om die race te winnen. En er zijn gelukkig nu ook goede klimaatdoelstellingen gezet waar we ons hopelijk aan gaan houden. Nou ja, de aarde heeft zichzelf altijd wel gered. Nu alleen de mensheid nog.